Zelfliefde is moeilijk en ongemakkelijk. Maar het is ook absoluut noodzakelijk. Want kijk, van jezelf houden betekent grenzen stellen aan mensen. Ook de mensen van wie je houdt. Stel ook grenzen aan jezelf. Neem verantwoordelijkheid en beëindig relaties bijvoorbeeld. Vergeef jezelf als je van gewoontes verandert die je niet dienen. Accepteer de delen van jezelf die je niet zo leuk vindt. Van jou houden betekent leren nee te zeggen. Het betekent excuses aanbieden, van baan veranderen, wonden helen. En ja, soms ook heel ongemakkelijke gesprekken voeren. Doe datgene waar je je ongemakkelijk bij voelt en waar je zelfs bang voor bent. En ja, lieverd, van jou houden betekent ook dat je je toestaat fouten te maken, ook al vind je dat niet leuk. Van jou houden betekent ook huilen, rouwen om je verlies en jezelf opnieuw uitvinden. Heb je je ooit afgevraagd waarom we op 14 februari denken dat liefde alleen te danken is aan het gezelschap van iemand anders? Wel, de belangrijkste liefde van je leven zal altijd jezelf zijn. Ja, jij. Een fijne Valentijndag en gewoon, peace.